Ben jij introvert? Dan is video ideaal voor jou. Want ik weet niet hoe het voor jou is, maar netwerkborrels, grote groepen mensen waarin je dan op dat moment moet pitchen, je moet presenteren, jezelf moet verkopen, misschien wel, voelt het zo. Ja, voor mensen die introvert zijn is dat natuurlijk helemaal niks. En zelf ben ik eigenlijk ook niet eens zo extrovert, ondanks dat je misschien al heel veel video's van mij gezien hebt, misschien is dit de eerste. Ben ik helemaal niet zo'n extrovert type. Maar ik weet wel wat ik wil vertellen en waarom ik het wil vertellen. En daarom zoek ik het podium, daarom maak ik deze video's. En daarom is video zo mega interessant voor mensen die introvert zijn. Want je kan het zo vaak doen als je wilt. Je kan het doen in je eigen veilige omgeving, in je eigen, op je eigen zolderkamer, waar niemand is. Kan jij 20 keer deze video opnemen en alleen de allerbeste gebruiken. Eigenlijk kan je in je kokonnetje zitten, daar vertellen waar je over wilt spreken, je boodschap duidelijk maken voor de wereld en daarna zet je hem op internet in alle veiligheid. En dat is waarom video voor introverte mensen zo'n fantastisch medium is. En ik kom vaak mensen tegen die introvert zijn en het wel heel erg spannend vinden om voor een camera te gaan zitten of staan. En dat snap ik, want dat is het natuurlijk ook. Want het is een dood ding, maar dat is te leren. En ik leer het je graag. Dus check andere video's op mijn YouTube kanaal bijvoorbeeld. Waarin ik aan de slag ga over hoe je ontspannen voor de camera staat. Maar je kan me ook een keertje mailen of opzoeken digitaal, contact zoeken. En misschien kunnen we een keertje afspreken en kan ik je helpen in 1 of 2 sessies. Om hoe kan je ontspannen voor de camera staan. Ik wil je aanmoedigen om het te gaan doen, want video is zo'n fantastisch mooi medium. Echt voor jou als introvert.